Op het podium van het Ledeltheater in Oostburg kun je aankomend weekend gaan kijken naar de dansvoorstelling Hemelsbreed. Het zijn de leerlingen van Anita Bekers die de show gaan stelen op zaterdag 10 en zondag 11 januari. Donderdag werden de balletpasjes al volop geoefend, al zal de voorstelling niet alleen maar bestaan uit klassiek ballet. Maar wel met alle verschillende dansstijlen. Dus we hebben ook hele moderne muziek en hippe muziek en echte mooie balletmuziek. De repetities gaan al de goede kant op. Op vrijdag zal de show in zijn volledigheid worden gedaan tijdens de generale repetitie. Maar tot die tijd is het vooral heel veel oefenen. Weet je, ze zijn klein, de meeste dansertjes. En we hebben ook grote dansers natuurlijk. Maar die weten allemaal precies wat ze moeten doen. En dat kunnen ze ook allemaal. Zelfs als ze 4 zijn, kunnen ze het nog zelf onthouden. Kort geleden verscheen er een filmpje op de sociale media van professor Erik Scherder. Deze week lees ik inderdaad toch een studie over creativiteit. Denk aan mensen die dansen, muziek maken, mooie dingen maken, schilderen, boetseren, whatever. Die mensen die dat doen, wat bleek, hun hersenen verouderen langzamer dan mensen die dat niet doen. Dan denk ik, Nou, dat is absoluut waar. En ik doe dit werk nu al 30 jaar. En toen ik begon na mijn opleiding waren die onderzoeken er ook allemaal. En we weten dat al heel erg lang. Alleen de technologie, die verbetert alsmaar. En als mensen ga je eigenlijk stiekem een beetje achteruit. Want je hoeft niet meer zoveel zelf te onthouden. Maar nu heb je dat niet meer en je telefoon onthoudt alles. En dat is eigenlijk best wel jammer, want dan wordt het ook steeds moeilijker om alle andere dingen te onthouden. En met de dans is dat ook zo. Die moet je gewoon zelf onthouden. Daar komt geen technologie aan te pas. En hoe meer je dat doet en hoe vaker dat je daar in je hersenen een beroep op doet, hoe beter dat blijft functioneren. Daarnaast zouden volgens de hoogleraar ook cultuur, muziek en bewegen weer onderdeel moeten worden van het basiscurriculum van het primaire onderwijs. Woorden waar Anita zich in kan vinden. Zeker weten, zeker weten. Ik heb ook nog 10 jaar voor de provincie gewerkt. Dat is ook alweer een tijdje geleden. En daarin maakten wij cultuurmenu's. En die cultuurmenu's zijn er nog steeds. En dan komen dus kinderen op school in aanraking met muziek, dans, theater, beeldende vorming. En dan moet er gewoon eigenlijk veel meer terug in komen. Want waar leer je van? Je talenten ontdekken. En dat moet je eigenlijk op scholen veel meer doen als alleen maar buitenschooltijd. Het was uiteindelijk ook een van de redenen dat Anita haar dansschool begon in Oostburg. Op een gegeven moment wel, want kunsteducatie werd wegbezuinigd door de gemeente, jammer genoeg. En toen hadden wij heel veel dansers en daar heb ik gezegd van die gaan wij verder overnemen en doorstart maken.